Hallo allemaal, vandaag sta ik in het prachtige Halle Saale. Vroeger was het land natuurlijk verdeeld in twee verschillende delen. Hè? De TDR en het westerse gedeelte. Nou, dit is oude DDR. Dit is van de oude DDR. En je kunt zien, de helft van die gebouwen staat gewoon leeg uit die tijd. Het is verlaten. Er waren er heel veel van die businesses die overgekocht werden door het westen van Duitsland. Waardoor het oosten dus eigenlijk gewoon zonder business kwam te zitten. En aangezien het heel mandatorisch was, dat mensen een baan hadden. Heel veel mensen raakten in depressies, alcoholisme, zelfmoord. Als er één ding is wat de meeste appartementen van de TDR met elkaar gemeenschappelijk hebben, dan is dat eigenlijk wel dat ze gebouwd zijn om zoveel mensen mogelijk te huisvesten. Omdat in die tijd, het was niet echt luxe. Als je kijkt naar andere appartementencomplexen van de tijd daarvoor, dan zie je dat er heel veel aandacht in is gestoken. En niet zozeer in de gebouwen die kwamen in de tijd van de Koude Oorlog, laten we het maar stellen. Kijk nou toch, ze gebruiken gewoon new kids om te doen alsof het Halle Saale voetbalfans zijn. Nou ja, daar val ik dus niet voor. Ja, het is echt gewoon verlaten gebouw naar verlaten gebouw, mensen. Het is gewoon niet normaal hoeveel mensen hier gewoon, hypothetisch gezien zouden kunnen wonen. Ook allemaal afval en glasscherven. Het is gewoon niet gezond, joh. Bergen liggen hier gewoon. Ja, dit is gewoon helemaal verlaten. Weer een zin om. Maar nooit iemand is hier weer komen wonen. Dit is gewoon, verlaten grondgebied. Verlaten grondgebied. Eigenlijk wil ik stiekem wel ergens in de gebouw kruipen. Dat zou leuk zijn. Maar ja, zelfs de deurklink zit er niet meer aan, jongens. Dan moet je een raam in gooien of zo. Maar dat kan je ook niet doen. Dat kan je ook niet doen, toch? Dit hier is een verlaten gebouw. Er was bijna een vuurzee. Ik kijk even binnen, maar het ziet er best wel gevaarlijk uit. Dit is echt gewoon van binnen kapot gemaakt door feestende jongeren of zo. Kom maar even erbij. Ja, het ziet er enorm verwoest uit van binnen. Ik zie wel dat er een fietsenwiel ligt ergens. Een winkelwagen gewoon. En dit is allemaal bijna afgebrand. De bovenverdieping ook zichtbaar, alles zichtbaar. Het stort hier gewoon bijna in elkaar, joh. Dit is gewoon gevaarlijk om te bestaan, überhaupt. Het is echt jammer dat ze dit niet kapot hebben gemaakt of afgesloopt, maar het is toch een beetje een tijdcapsule, hè? En dit is nog een oude vuilnisbak uit de DDR. Moet je nagaan. Als je die uit de nieuwere generaties hebt. Die zien er een stuk moderner uit, maar ook een perfecte plek om fikkie te stoken. Nou, dit is natuurlijk maar één kant van de twee gezichten van Oost Duitsland, hè? Oude Saale. Het is eigenlijk een stuk meer Oost-Duits dan Berlijn natuurlijk, want de influence van de mainstream in Berlijn is natuurlijk veel groter dan in Oude Saale. Dus ja, dit is ook gewoon een soort van tijdcapsule. En dit zijn de klassieke garages van de DDR. Ja, vroeger, dan had je natuurlijk niet zoveel plek. Dit zijn de klassiekers. Echt gewoon, je ziet ze steeds vaker verdwijnen. Omdat er eigenlijk niet meer zoveel vraag naar is, mocht men de nieuwere gebouwen zien. Hè?
Maar ja, nog steeds enorm fascinerend om naar te kijken. Dus, wat hebben we vandaag geleerd? Ja, Duitsland kent nog een gezicht van de tijd van de DDR. Maar vandaag de dag is het ook best wel open hoor. En ze hebben ook dit soort gebouwen hier. Dus dit is levensart. Hier heb je dan zeg maar maandelijks of wekelijks een soort van queer commune. Dus dat is wel positief. De mentaliteit is er soms nog wel hoor. De mentaliteit van die oude DDR is er soms nog wel. Dat spookt nog wel rond. People ask for reparations nowadays, so they can go buy shit that they don't need, made by actual slaves. What the fuck is wrong, people? I am pretty sure that it's pretty evil that America and Europe pretend to be better. Well, the fact of the matter is this: I ain't ashamed to say that the first world slavery was third world slavery. I better shut up now, this misery never ends. Together we are just one world, drowning in wet cement. What the fuck is the red alternative for this? Which would it make me sound like a dick? I just wanna be realistic. There is a way to play with words. Sometimes minds can define and decide what's inside, even if they are lies sometimes. Any source of hope can look very hostile, and the way to cope is to destroy everything that could bring a ring. In the time that you're struggling with the things lingering undefined on your mind. Vervolgens kwamen we bij een oorlogsprotest. Vandaag was de dag dat de oorlog tussen Rusland en Oekraïne 2 jaar oud werd. Er was een grote bom geplaatst op de grond, met daarop meerdere geschreven. Er waren ook een aantal dames die aan het karaoke waren in het Oekraïens. Het bericht was een beetje vaag hierdoor. Het geworven geld zou naar het goede doel gaan. Het helpen van het rehabiliteren van soldaten. Ik denk persoonlijk dat oorlog een scam is. Onschuldige mensen komen te sterven door de fouten van een eigen regering. Een man had me uitgelegd dat de rood-zwarte vlag stond voor het Oekraïense leger. Een hele speciale shout-out naar hem. En in de tussentijd was er een vredesprotest waar een persoon enorm woedend weg werd. Gewerkt door de politie. 2 mannen waren er, die stonden te protesteren tegen de oorlog. Die het niet wouden supplementeren met nog meer ammunitie. Vrijheid zonder wapens stond op de flyer van de ene meneer. Ik kan mezelf eigenlijk enorm goed vinden in het perspectief wat deze mannen deelden. Helaas wou meneer geen interview, maar ik heb wel eventjes wat woorden met hem uitgewisseld en wat hij over de hele oorlog zei is, omdat hij tegen het leveren is van wapens, noemen ze hem de nazi. Dat is echt iets wat mij ook enorm opvalt, dat als je niet de mening deelt van de mediacomplexen, dat je dan gelijk uitgemaakt wordt voor de ergste dingen. Een schande voor de mensheid. Damit es hier in diesem Land wieder besser wird. Danke euch. Was denken Sie über den Krieg? Den Krieg in der Ukraine? Richtig? Ja, was denke ich darüber? Also, mir ist selbst eigentlich relativ egal, weil Deutschland jetzt keine Verbindung dazu hat. Also, die Ukraine ist weder in der NATO noch in der EU drin. Also, es ist halt ein Krieg wie jeder andere auf der Welt. Also, deswegen, ich habe jetzt ja keinen großen Bezug dazu. Ja, was muss ich sagen? Mein Deutsch ist nicht perfekt. Ja, alles gut, alles gut. It's like an endless war, and in my opinion, me as a German, I don't have to. I need no opinion about this war because it's not my war. It's not what is in my circle of influence. It's like, not. It's like honestly, I think this goes back to the roots of World War II, when the Americans helped the Europeans victory. It was like
how can I say this? There are enough videos around the internet of Joe Biden being proud that he got some prosecutor from Ukraine fired. I think that the roots of the history are entwined in a certain way, in a manner which kind of it enforces the social, climate. Spider webs turn to cables, and of course, I just think that leaders from the world, that there are certain connections that have been built in previous generations, which now, for some reason, are still there, and I do think that the corruption has something to do with that. With war? It's America has no say in this war either, but they keep on standing on the forefront for some reason. Yeah, that's another thing. It's for me, it seems like it's a war between Russia and USA. So basically, that's kind of what it feels like. Yeah, so it's I think the US government had influence on the Ukraine government and Definitely. implemented some people, and then to be a little bit provocative, because normally when when I think I'm a Ukraine leader, I would be like, okay, I got a big neighbor, I got a very weaponized neighbor, so I'm good with him. I make deals, good deals, and we are friendly with him, and not bomb. Yeah. So. And there are many people, the protesters over there on that square, public square, who are Russia needs to pay. Don't you think that's a very dangerous attitude these people have? So they say Russia has to pay for the war. Yes, it's on a big zettel, Okay, I never heard of it, I have to say. It seems like after our First World War in German, was also they had to pay things and then of course around this then came the Second World War or something like that. Yes, wasn't it provocated because of Germany having to pay for the first one, even though they didn't initiate it? Yeah, I'm not into this topic, I have to say, but it's why are you here? Yeah, we made a video about the World Economic Forum. This is Klaus Schwab, and we want to get the topics in the mind of people around social credit system, around digital currency. Make people aware of those things. Yeah, make people aware of this. Yes. I do see that many people don't really pay attention to that, and it's kind of a dangerous presidency. Just imagine a world without cash money. Yeah. Hey, only one blackout, huh? Only one blackout. It's all that it needs to all go downhill. And what will you do without money then, right? And homeless people, people without bank accounts, there are plenty of them. Mm-hmm. Yeah, they don't. For me, it's the most dangerous thing is when there comes a government who is totalitarian, and then uses these instruments to bring their own agenda in the country. So of course. I think this would be very worse. Basically, the EU to my Netherlands. Yeah. So what drives you? What's your goal? I won't be free. I just want that the government let me do my thing. Yes. So you're that square. So you're on the right, but you're down there. So not on the fascist spectrum, but more I think libertarian. Libertarian. Exactly. That's what I was thinking. Yeah. I think I think myself as well as a libertarian. Yeah. It's we need it's not. If you go really libertarian, then it's anarchy and this anarchy spectrum. But I also think we need a government. We need we need structure. We need structure, organization, rules. It's otherwise it reminds me of that time after the fall of the Berlin Wall, and there wasn't really anyone, or there were very few people, so there was just chaos.
I'm sorry, like my German is not very good. And my English is also yes, not good. Exactly. So that's like very unfortunate, guys, because we have two great minds and they just can't really commune together as optimally as we wished. Yes, true. Exactly. Well, anyhow, thanks for your cooperation. Thanks for your work. Of course. And like I can give you my phone number if you want to. Like maybe we can have a good conversation one day, and I will definitely send you that project once it's finished. Perfect. I got the card. Ah, awesome.